Okidoki, Daily Challenge Site. We zullen eens gaan zien wat het allemaal brengt. Vandaag. Ah, wauw, we beginnen gewoon met een blinde vlek. Dat is leuk. Een dorpje of is dat gewoon een boerenbedrijf? We gaan gewoon die kant op, dan zullen we het wel zien. Het ziet eruit als een dorpje. Of is het gewoon een boerenbedrijf? Het is gewoon een boerenbedrijf. Wat zou dit zijn? Het gekke is, dit zou Nederland kunnen zijn, maar dit zou ook heel goed. Nee, het is niet Nederland gezien deze dingen. Kijk, daar zien we een wat groter bordje dat hopelijk wat beter leesbaar is. Nee, niet echt. Dan hoop ik dat hier iets leesbaar is. Is dit? Dit is Frankrijk. Dat heb ik niet gegokt. Hoe ver moet ik inzoomen voor de D-nummers? Zo ver. Denk dat dit wel de beste optie is. Of wacht even, misschien dat er. En zeggen, kan natuurlijk zijn dat daar een betere Ronses. Ja, nee, dat gaan we niet vinden. Ik zou wel zeggen, gezien het feit dat er bijna niks omheen zit, dat ik dit echt wel in het, ja, hier een beetje in het midden van Frankrijk moet gaan zoeken. Denk ik. Misschien dat ik het ook al gewoon helemaal mis. Dat was het 193 en dit was 129. Het zou echt een wonder zijn als ik ze zo vind, maar goed, het is beter iets dan niets, zeg maar. Ik weet ook niet. Want meestal zijn die wegen zijn ook niet op volgorde genummerd. Dus wat dat betreft kan ik ook gewoon. Het was helemaal daar, joh. Had ik hem daar maar gewoon laten staan. Joh, dan had ik had zoveel verder moeten inzoomen om überhaupt die wegen wegnummers te zien. Ja, nee, dat had ik nooit gevonden. Ik had beter op de steden kunnen concentreren. Ach ja. Ach ja. Ik denk dat het Uruguay is. Denk ik. Ik zou niet weten wat het anders zou kunnen zijn. De enige met ook die blauwe strepen, dat is Griekenland, maar dit ziet er niet Grieks uit. De paarden erbij, dat. Nou, had het al helemaal erin. Het is alleen de vraag of dit inderdaad dan. Voor toevallig één random Uruguayanse vlag is. Of dat dit ook echt Uruguay is, zeg maar. Wel, kan het makkelijk zijn dat dit een enkele vlag is en that's it. Dit komt ook al vrij overeen met alles. Neem ik beter deze kant op kan gaan. Hopelijk. Hallo. Zeg we gewoon nee tegen deze kant op gaan of is het gewoon. Meh. Hij heeft gewoon echt geen zin om deze kant op te gaan. Nou wel.
zien dat er een blinde vlek zat of zo. Dan wil hij daar ook wel eens niet naartoe gaan, zeg maar. Normaal is dit bevestigt ook weer. Want dat zijn wel vrij typisch Uruguayanse borden. Dus ja. Het lijkt allemaal één richting op te wijzen, zullen we maar zeggen. Dan gaat de vraag natuurlijk zijn: waar is dit? Het lijkt een vrij grote stad. Montevideo is dan wel de eerste die binnenschiet, maar ik denk niet dat dit dat is. Ik denk eerder dat het een wat kleinere stad ergens in een provincie is of zo. Even kijken. Kijk, nee, want dit. Ik ga ervan uit dat dit dan de. We kunnen kijken, ik bedoel. Hey. Het is nergens. Ik zie voorlopig nog niks. Dus. Dan. Nou, we gaan verder kijken. Het was toch op. Oh. Oh. Wat? Oh, wacht even. Dit is weer een glitch. Ik denk. Dan moeten we even kijken wat het. Want dit is die van net. Dus. Deze die klopt niet helemaal. Dus zullen we straks wel zien wat het. Wat het was. Holy, wat is dit dan? Ik voel dat dit een. Ik heb het gevoel dat dit een aanwijzing is waarvan ik. De meeste mensen zeggen: ah oh ja, nou weet ik gelijk waar het is. Maar ik heb geen idee wat dit. Dit verplanten. Dat is een beetje het probleem. Mijn eerste gevoel zou zijn op dit moment. Peru. Nou ja, dat is in ieder geval Spaans / Portugees, dus dat doet het wel een beetje bevestigen. Yeah. Even kijken nog. Het was trouwens wel Montevideo, als ik het goed zag toen net. Dus nou hoop ik dat deze ook weer niet glitched. Dat zou wel vrij kak zijn. We gaan eens even terug naar deze. Want hier hing die. Dit bevestigt overigens nagenoeg 100% zeker dat het vast zat in Colombia. Valparaíso. Ik heb het idee dat het echt een heel klein dorpje is, maar goed, dat zegt weinig natuurlijk. Maar goed, Valparaíso. Wie weet. Ik ga ook niet. Weet je, we gaan gewoon die kant op. Misschien heb ik mazzel dat. Dat we iets te pakken krijgen. Misschien ook al niet. Het zij zo. Ja, want. Ik heb niet het idee dat we iets te pakken gaan krijgen. En wat ik zeg, ik denk dat het Valparaíso. Een. Ik denk dat ik er vrij ver moet voor inzoomen om het te vinden, zeg maar. Het zag er niet uit als een extreem groot dorpje. Dus ja. Ik weet nog steeds niet eens 100% of dit wel. Jawel, oké, dank je. Dat was een bevestiging. Ik denk niet dat ze in een Peruaans busje gaan rondrijden. Buiten Peru. Nog een keer. We zullen zien hoe ver ik waar. 141 kilometer. Ja,
Ik heb het nog steeds niet gezien, hè? Dat is hier. Nou, het is niet eens. Het heet niet eens El Para. Nou, dan ben ik al helemaal blij dat ik het hier naar gezocht heb. Dat zou wat geweest zijn. Dit is. Wacht. Dit is waarschijnlijk. Kenia, gok ik. Vanwege deze met name. En ik denk dat ik me ergens Mombasa. Dat is niet Mombasa. Daar. We zitten in Mombasa. Kunnen we. Nee, ik denk niet dat we hem hiervan, want het is een PO box. Dus dat. Het lijkt me ook sterk dat ze. Het lijkt me ook dat dit echt ook de. Deze plek is. Want het lijkt me sterk dat ze dat niet. Dat ze dat. Nou, trouwens, het zou kunnen. Ik bedoel. Weten we nog, dat was in Servië of zo. Dat we. Oh ja, we hebben tot op de. Dingen. Gevonden, tot op de staat. En. Toen bleek uiteindelijk dat we. Gewoon een reclamebord aan het volgen geweest waren. Al had ik dat nog wel kunnen zien. Dit kan ik wel zien, want het staat op de poort zelf. Dat is niet iets waar mensen heel snel naartoe kijken. Zeg maar. En ik wil nog best wel geloven dat dit Mombasa is. Nou ja, dat bevestigt ook wel dat. Dat is wel mooi om te onthouden. Kenia, gele nummerborden. Volgens mij heeft. Wit. Wit en geel dan. Wit en geel, dat is interessant. Mooie international airports. Nou, laten we eens kijken of we dat kunnen vinden in Mombasa. Je zou denken dat dat wel redelijk vindbaar moet zijn, enigszins. Als de country club aangegeven staat, dan moet het. Vliegveld toch ook wel redelijk aangegeven staan, zou je denken. Maar Mombasa is groot, dus ik heb ook echt totaal geen idee waar ik het vliegveld zou moeten zoeken. Ik zou denken ergens. Daar, ja, nee, oh, wauw. Als ik een beetje opzij was gegaan, had ik het gevonden. Nou, oh nee. 4,5 kilometer, dat accepteer ik nog wel. Is dit Strasbourg weer? Of wat is het, Freiburg? Ik weet dat het Duitsland is. Ik denk dat het. Is het. Ik zeg hem voorlopig even in Stuttgart weg. We moeten hem heel, heel even bevestigd zien. SC Freiburg. Oké, okay, never mind. Freiburg. En dat was. Hier ergens langs de kant van de weg. Toch? Tenminste, dat herinner ik me. Dat kan ik niet meer vinden. Dat is een van de weinige stadions die echt wel vaker terugkomt, zeg maar. Waar is hij dan? Is dit wel de goede Freiburg? En nou ga ik zitten twijfelen of er nog een Freiburg ergens is die het wel is. Echt serieus, ik moet mij niet zo gek maken. Het lijkt me sterk, zonder zeggen. Ja, het lijkt me sterk. Wat was dat?
Laten we nou eens gewoon focussen op Freiburg, weet je? Even kijken of we... Of heb ik deze niet gehad? Zit ik in de war met Stuttgart, die we een paar keer gehad hebben? Ik dacht dat het hier ergens langs komt van de rechts zat als een golfclub. Misschien heb ik het wel gewoon helemaal mis hoor, dat ik het inderdaad door de war haal met Stuttgart. Je zou in ieder geval denken dat het. Ik weet ook absoluut niet hoe het stadion van Freiburg heet, überhaupt eigenlijk. Dat mag ik wel zeggen. Dat werkt ook wel tegen mij. Oh. Ik heb iets gevonden in ieder geval, maar goed, ik weet niet of dat het is. Was dat het? 6,9 kilometer. Nee, zie je wel dat het daar is? Godzang. Schwarzwald, zie je wel? Ik had mezelf gewoon moeten vertrouwen. Ik had alleen beter moeten kijken. Ach ja. 22.000. Maar laten we eens kijken hoe ver we bij Uruguay er vandaan zaten. Ja, het was wel in Montevideo. Nee, ik dacht dat het niet zou zijn. Ach ja. Ach ja. De enige echte grote misser was Frankrijk. Maar goed, dat. Ja. Als ik hem origineel had laten staan, had ik wel iets meer punten gehaald. Maar goed, dat is het ook, zeg maar. Maar goed, dat was hem voor vandaag. En dan zeg ik tot morgen.